direct ook een onderbroek op mijn gezicht, hè. En hij roept echt raar. En ik heb nog 12 van die scannen. Dan gaan we dan naar de coronatest. It's corona time. Hey, it's corona time right now. Hey, it's corona time right now. Nou jongens, welkom bij deze. Je denkt fans waar ik het ben, maar ik ben nu bij de GGD testlocatie. Want ik ben in een coronatest dan. Coronavirus! Want ik ben juist echt super koortsig, maar ik film je het weer beter. Maar ik ben binnen het filmen, dus doei. Yo, nou, testen we die in. Weer heel lekker, heel comfortabel, lekker stakje in die neus. Maar volgens mij heb ik een sneltest, dus ik krijg straks wel uitslag. Dus heel spannend. Maar ik ga nou bij de huis, want dat wil ik. Daar zit mijn. Ja. Nou, ik ben inmiddels al thuis van de test. En ik hier juist echt zo'n verschrikkelijke koorts eigenlijk. Ja, ik weet hier echt 40 graden. Dat is een beetje warm. Ik heb wel eens genoeg waarom ik nou ben. Want het is joh, dat ben ik helemaal vergeten te zeggen. Eerste kriesdag. Dus hoe stom zou het wezen als ik gewoon corona krijg op eerste kriesdag. Maar ik moet dus nu nog even mijn temperatuur testen. Want ik ben juist dus 40 graden. En dat is een beetje warm. Dus maak je goed occasion. Ik heb zo'n ding en dus die niet neer. Dus het ziet er een beetje raar uit. Maar. Oh. Zo'n 3,6. Ik ben juist de 40. Nou, jeetje. Top, top. Ik zit er wel uit als op corona, hè. Ik heb echt een gore trui. Wacht, ik klip wel eens in. Maar ja, ik heb een keer make-up op, maar. Ach ja, eerst maar even ontbijten hier. Nou, dames en heren, mijn ontbijt is klaar. En je bent vast heel benieuwd wat ik nou makken heb. Dit is eigenlijk mijn standaard ontbijt. Het is gewoon fruit, maar havermout en wat yoghurt. En dan bak je het even zelfs. Maar vet leuk. Gezichtje erop. Maar het is dus eerst kriesdag. En ik zoek together met mijn begin. Maar mijn mem, de vrouw van mijn mem en mijn twee broeders. Zoek lekker eten. Alleen, ik moest het toetje doen. Maar punt I en ik heb dus misschien corona. Misschien net zo handig als ze dan komen. En, wat wie er nog meer? Oh ja, ik dacht de winkels ben gewoon op eerste kriesdag. Maar hier nou het dus blijkbaar net. Vet flauw. Dus ik heb helemaal niks zelf voor een toetje. En we hebben niks in huis. Dus, paniek. Maak je nou weer lekker eten. Oké, nou heb ik nog filmpjes van mij. Daar komt eten in. Doeg. Oké jongens, de uitslag van de test is bekend. Ik ga nog naar mijn mail en ik hou steeds maar mijn hand ervoor. Dus dan is ik het nog net en dan. 3, 2, 1. Negatief! Oh my god. Oh my god. Ik dacht echt misschien wel positief. Mam! Negatief! A few moments later. Nou, ondanks dat ik mij echt een schimmelcel viel, ik toch probeer een toetje te maken voor jou. Maar het probleem is, ik heb geen recept. Want mijn broer heeft lactoseallergie en het is heel moeilijk om iets te bedenken wat spectaculair is, maar geen lactose in zit. Dus dit is de grote improvisatieshow. Dus het is het wordt een twijfel. Ik kom nou even plaatsen in beeld van wat ik ongeveer bedoel. Oh nee! Hebben we dit weg? Nee! Wat een beauty. Prachtige laagjes.
Yo, de family is here. En toen hebben we... Dit is de boosdoener, de lactosevrije meneer, Jork. En dit de rest. En ik zit lekker op 1,5 meter afstand. Ik vind het steeds heel erg ziek. Maar ik ga beneden en wat laat je hierop is? Doe een cadeautjes. Met deze. Spannend. Nou, dames en heren. Tun, tun. Tun, tun. En wat dan slagen we hem op? Oh, ik heb wat dus. Nou! Dun, dun. Tun, tun. Wow. Let's Zo. go aan. So, what is this? In de vissenkon. Een trifle. Wauw. Kijk hoe mooi. Wauw. Nee, joh. Ja, ga wel. Heel lekker. Nee, het is echt lekker. Ja, lekker? Heel. Het is echt lekker. Ja, wel lekker. Yes. Mag zelfs ik één proberen even zelfs. One hour later. Yo, daar ben ik weer. Ik ben echt kapot. Ik denk dat ik nog steeds ziek ben. Dus echt vet stom. Een zieke Christ. En ik denk net echt even de vlog leuk afsluiten, sorry. Want ik moet echt sliepen nou. Dus, wel rusten. Ik zie je morgen een keer wel weer. Even liken, abonneren, bla bla bla. Wel rusten.